ek skryf jy pusher. Kom eens. Fucking hond. Je ma weet niet het gekomen nie. Zo mijn betekenen je push. Ja, oh, klok mijn nekje. Wat fout? Kom hier in je mic. Ik like mic. Zeg die mic. Kom hier. Die weghalen. Nee, man is. Ik toch, suggest me daar smalls present bouwen. 25 en 23 en LGBTQ. Wat? Kom hier, push. Jij praat het bij een goede plaat op je hoofd, push. Kom hier. Ach, kom hier, man. Ja, dat is boetiekjes, man. Ja, dat is vrouwelijk zo, man. Je lijkt je alle. Ach, je lijkt je sessie. Je praat zo maar, alle mensen wat op komst is te zien. Daar heb je volgende uitzending. Kom. Ja. Je moet niet verschijnen in volgende. Liesje, je push. Liesje, het gewend. Kom, breng maar iets. Ja, wat is dat, boer? Kom uit, is dan? Ah, gaat die. QR-clip uit. Hij brand, papi. Oeh, ja, dat is 2 naaien.